Huidkanker komt in Zeeland veel vaker voor dan in de rest van Nederland. Dat blijkt uit de kankeratlas. Als je natuurlijk in de zonnigste provincie van Nederland woont, is de kans groter dat je hem ook gaat krijgen. En verder in deze uitzending. Minder inbraken door surveillerende buren. En dansen in de kerk, maar pas op voor het orgel. Goedenavond. Asbestkanker en huidkanker zijn de meest voorkomende vormen van kanker in Zeeland. Dat blijkt uit de kankeratlas die vandaag is gepubliceerd door het Integraal Kankercentrum Nederland. Opvallend is ook dat huidkanker in Zeeland veel vaker voorkomt dan in de rest van het land. Inwoners van sommige delen van Walcheren hebben volgens de atlas 84% vaker huidkanker dan je zou verwachten op basis van de gemiddelde Nederlander. En ook op Noord-Beveland, Schouwen-Duiveland en rond Goes hebben mensen veel vaker huidkanker dan in andere provincies. De meeste vormen van huidkanker worden veroorzaakt door zonexpositie. En als je natuurlijk in de zonnigste provincie van Nederland woont, is de kans groter dat je hem ook gaat krijgen. Dat wij hoog zitten in de aantallen, dat voelen wij dagelijks in onze praktijk. Ik denk dat wij veel aan het strand gaan, toch? Ja. Bent u wel opgegroeid met smeren? In mijn generatie niet zo, nee. Als je naar Spanje was of in Italië, dan deed je dat. Nee, kan ik me niet herinneren. Nee, kan ik me niet herinneren dat ik dat mee heb gekregen. Dat het expliciet voor de oudere bevolking is niet zo. Maar ja, daar zijn er natuurlijk veel meer die zonexpositie hebben gehad en veel meer die zonnebeschade ondergaan hebben. Dus we zien het veel vaker bij de ouderen, maar we zien het helaas ook naar de jongeren opschuiven. Heeft u zich nu ook ingesmeerd? Nee, nu niet. Nee, want dit is geen sterke zon, dus dit kan, volgens mij dan. Nee, heb ik niet gedaan. Nee. Een laagje zonnebrandcrème kan nooit kwaad. Dus op een dag als vandaag kunnen we ook gewoon die zonnebrand erbij pakken? Jazeker. 2 dingen die we in ieder geval zouden moeten doen zijn goed smeren en niet in de volle zon zitten. Open deuren misschien, maar als we ons er wat vaker aan hadden gehouden, dan was het cijfer nu misschien niet zo hoog geweest. Dermatologen benadrukken overigens dat erfelijkheid ook een rol speelt bij het krijgen van kanker. Dat kan ook een oorzaak zijn dat sommige soorten kanker hier vaker voorkomen dan in de rest van Nederland. In bijna alle Zeeuwse steden en dorpen zijn buurtpreventieteams actief. Meestal houden mensen elkaar via WhatsApp-groepen op de hoogte van onveilige situaties in de wijk. Maar in Tholen gaan ze ook echt de straat op om de boel te controleren. En met succes. In Tholen hebben buurtbewoners sinds kort zoveel vrijwilligers dat ze dagelijks kunnen surveilleren door de buurt. Er zijn dan ook een aantal mensen bij die ook 's nachts lopen. We lopen ook op verschillende tijden. En dat werkt wel zijn vrucht af, want de hoeveelheid inbraken is heel sterk gedaald. En daar doe je het ook allemaal voor. De meeste Zeeuwse buurtpreventiegroepen zijn online actief in WhatsApp-groepen. Ivo Krijnse is wijkagent in de gemeente Capelle en hij is blij met die buurtappgroepen, al is er nog nooit een inbreker door aangehouden. Uiteindelijk hebben wij ogen en oren nodig in de wijk. Nou ja, hoe mooi is dat mensen die daar wonen, die signaleren ook sneller verdachte dingen of afwijkende dingen dan wij als politie die dan door de wijk rijden. Dus ik denk zeker dat het nut heeft, ja. De politie leest alle meldingen die mensen doorgeven, maar wijkagenten zitten zelf niet in die appgroepen. In alle groepen participeren is ook niet ons werk, maar dat is ook gewoon niet doenbaar. Dat is te veel. Als wijkagent willen we best advies geven en mensen de juiste kant op wijzen, maar wij gaan niet alle meldingen aannemen en vastleggen in ons systeem. Met appgroepen, maar ook wel met buurtpreventiegroepen is misschien wel het gevaar dat mensen zelf politieagent gaan spelen. Heb jij dat wel eens meegemaakt hier in Capelle of niet? Nee, ik heb er geen voorbeelden van, maar de kans is natuurlijk dat mensen zelf in gaan grijpen. Nou ja, op zich om iemand die een diefstal gepleegd heeft aan te houden, dat mag. Een burger mag aanhouden, maar wees daar terughoudend in. Bel altijd eerst de politie, zodat je weet dat wij onderweg zijn. In de Tolse wijk waar ze zoveel surveilleren gingen de inbraken naar beneden. Helaas voor de wijken in de buurt, want daar namen de inbraken juist toe omdat de inbrekers zich verplaatsten. Daarom roepen wij ook eigenlijk alle wijken op van probeer ook zo'n preventieteam te starten, want het werpt echt zijn vruchten af. En ja, met elkaar ben je sterk en het heeft ook heel veel positieve effect op de saamhorigheid van je wijk. En dus surveilleren ze door in Tholen. Zomer of winter, weer of geen weer. Het was vandaag weer eens droog na wekenlang regen, maar al die buien hebben ook zo zijn voordelen.
Vraag het maar aan biologisch akkerbouwer Alex van Hotegem uit Kruiningen. Hij vangt de regen op om in de zomer te gebruiken. Ja, we zien hier dat het water door die kolk weggaat. En de afgelopen dagen heeft het heel veel geregend. Dus daar stond het water behoorlijk hoog. 10 centimeter hoger dan dat het nu staat. En dan begrijp je wel, dan heb je heel veel watermassa wat dan afgevoerd wordt door die pijp daar zo. Vervolgens wordt het water onder de grond opgeslagen. En die wateraanvulling, die was nodig. Afgelopen jaar hebben we behoorlijk wat water onttrokken aan het systeem. En daarmee is de zout-zoetgrens omhoog gekomen. Dus dat betekent dat er minder zoet water in voorraad is. En dat wordt nu goed aangevuld. Het gaat goed los op dit feestje en dat gaat het in april ook in de Oostkerk in Middelburg. 2 DJ's en een organisator hebben de handen ineengeslagen voor een dancefeest in de monumentale kerk. We zijn op een zeer bijzondere, unieke, exclusieve locatie. Dat heeft logistiek wat uitdagingen. Aan de ene kant wat beperkingen. Maar ja, je krijgt er iets fantastisch voor terug natuurlijk qua sfeer en beleving. Hoe kwamen jullie op het idee om naar de Oostkerk te gaan? De eerste die we onszelf stelden, wat is nog nooit gedaan en wat is min of meer exclusief en uniek. Ja, toen kwamen we heel snel bij de Oostkerk uit. Er zijn wel wat beperkingen. Een rookmachine kan niet en er moet voorzichtig worden omgegaan met het orgel. Overigens zijn de kaarten voor het feest al lang en breed uitverkocht. Binnen 1,5 dag. Dat het zo'n gekke huis zou worden, nee, dat hadden we niet verwacht. We hebben zoveel mensen helaas moeten teleurstellen. Dus ja, jammer, maar we komen terug. Op 1 april is het dancefeest in de Oostkerk. Het zal toch geen grapje zijn? Thuis op de bank je spullen uitzoeken op internet en dan alles kopen bij een echte winkel in de buurt. Dat is het idee achter de nieuwe webshop Warenhuis Zeeland. Ontstaan tijdens de corona-lockdowns, toen winkels gedwongen dicht moesten en klanten massaal online gingen winkelen. Sinds kort kunnen ondernemers zich aansluiten bij dit nieuwe initiatief dat zich specifiek richt op de Zeeuwse consument. Wat we vooral willen bereiken met het platform Warenhuis Zeeland is dat de consument zich weer echt gaat bewegen naar de Zeeuwse winkelstraten. En we proberen de Zeeuwse winkelier gewoon veel solider te maken tegen dingen als corona. We hebben natuurlijk gezien dat we kwetsbaar zijn als winkel afgelopen jaren. En op deze manier hopen we mensen naar de stad te trekken en dus naar mijn winkel. Want dat is wat ik wil. Hey, goedemorgen. Goedemorgen. Volgens Castel is dat ook een van de voornaamste redenen waarom Warenhuis Zeeland is ontwikkeld. Platform gaat straks fungeren als een lokale soort bol.com, maar dan echt lokaal speciaal voor retailers. Enerzijds om producten te etaleren, dus digitaal te etaleren. Maar ons hoge doel eigenlijk is om die consument gewoon weer terug naar de winkel te krijgen. Ik wil graag mensen in mijn winkel hebben. Online shoppen is wel heel makkelijk, maar ik vind het fijn als ze hier komen. Kan ik ze begeleiden, kan ik ze helpen en leuk aankleden. In eerste instantie lijkt Warenhuis Zeeland op een normale webshop. Maar in de praktijk werkt het volgens Castel toch iets anders. Consumenten kunnen gewoon lekker vanaf de bank op hun telefoon of een computer alle producten straks gaan bekijken. Maar het verzenden, dat is eigenlijk aan de winkelier zelf. Dus willen ze het vooral gebruiken om hun producten te etaleren, echt reclame te maken van de producten die ze lokaal te koop hebben. Of gaan ze ook echt verzenden. Dat kan dan weer door heel Nederland. Ik heb eigenlijk het liefst dat ik het niet hoef te bezorgen, maar dat ik het hier apart hang en dat ze het hier komen passen. De website heeft volgens haar naast het etaleren van producten nog een aantal voordelen. Goedemorgen. Goedemorgen Dennis. Ik vind het fijn dat de marketing uit de handen gegeven wordt en dat ik het op een makkelijke manier kan invullen. En ik hoop dat op deze manier de klanten naar mijn winkel getrokken worden. Wij zorgen ervoor dat het platform zichtbaar gaat zijn straks. Wij zorgen ervoor dat er consumenten geattendeerd worden op het platform en de lokale producten zichtbaar zijn in het gebied waar zij leven. En dan wordt het dus kijken op een webshop, maar in de buurt kopen, zodat de lokale middenstand het hoofd boven water kan houden. Ik denk dat als een consument zich lokaal kan oriënteren wat er lokaal te vinden is, het wel degelijk de consument gaat bewegen naar zijn of haar winkelstraat. Of we dan de grote jongens in de markt daarmee veroveren, dat weet ik niet. Maar dat is ook niet ons bovenliggende doel. Wij willen vooral die lokale winkelier gaan versterken. En we zijn ervan overtuigd dat dat met dit platform kan.
Niet alleen hij is enthousiast over het concept. Ook Marije Koenen ervaart dat het platform nu al zijn vruchten afwerpt. Ik heb al een paar keer mensen gehad die zeiden, ik heb wat gezien en ik kom het nu bij jou bekijken. Leuk. Ik ga er nog, van de week komt er nog wat binnen, dus dat kan ik er dan ook weer inzetten. Het ziet er goed uit. Het was een zonnige winterdag vandaag met voor de verandering een keer weinig wind en geen regen. De maximumtemperatuur lag rond 4 graden. Morgen ook veel zon, maar er is ook wel kans op een enkele winterse bui. In de avond meer bewolking en regen. Er is een verschuiving in kattennamen. Blijkt uit de inventarisatie van een verzekeraar van huisdieren. Nala was altijd het meest populair in Zeeland. Nu is dat Simba. Allebei uit de Lion King, dat wel. En de hele top 10 vind je op onze website. En op onze Facebookpagina kun je helemaal je lol op. Daar hebben inmiddels honderden mensen gereageerd met hoe hun kat heet. En daar zitten uiteraard ook foto's bij voor de liefhebber. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.